Je kunt op verschillende manieren op de handelsroute komen. Je kunt op de fiets, dan kun je parkeren op het parkeerterrein bij de Boppenwei, bij Club Katterbra, bij de Beauty Farm onder de Rijksstraatweg de Griep en bij het informatiecentrum in Gariep. En kom je met de auto, dan kun je ook gebruik maken van het parkeerterrein bij de Boppenwei, het parkeerterrein bij Club Katterbra, de Roemwei de Griep en je kunt parkeren op het parkeerterrein wat maken wordt onder het viaduct de Garieperhoeken. Er binnen 8 verschillende podia waar korpsen, koren en al die andere artiesten optreden zullen. Daarnaast hebben we een hoofdpodium, daar komt Jack Bottleneck, Lietse Hille en ook Volkert Hans Stolsma. Dat wordt hartstikke leuk. Je kunt vanaf jouw plakken een kaartje kopen bij de buschauffeur voor €1 voor een retourke. En die bussen rijden vanuit Dokkum, maar stops in Damwart en Broeksterwaard. Vanuit Boetenpost, die stopt in Twiesel en dan bij de Ovonde. Vanuit Drachten, die stopt bij de Pijn en Nijengeer. En vanuit Oudtsjerk, en die bus stopt in Oentjerk, Tietjerk en die stopt nog bij de OV-halte in Huddegriep. De taking is vergees, maar ik zal wel de beurs meenemen. De consumpties binnen maar €1 en via de staat de route vol met handel. Nee, dat hoeft niet. Als je wurg binnen, kun je bij alle podia gratis oerstappen op het alternatieve vervoer. En dan kun je eventueel of een stukje oerslaan en bij een oorpodium weer uitstappen. Of je kun je weer ombrengen laten naar de parkeerplakken. Kom zo vol mogelijk op de fiets naar de parkeerplakken toe. En geef vanaf daar te gaan de handelsroute op. Vooruit over de as, mij de handel. De langste handelsroute van de wereld, tussen Venwaarden en Samar.